Het wetter stiet nog altijd een goede 5 centimeter te heeg in uw provincie. En dus zal het Woudegemaal op de Lemmer ik vreed nog wetter voortmjellen. Voor de komende dag wordt zo'n 8 mm wordt het verwachten. Dat zijn op zich net hele grote hoeveelheden. Maar het is wel zo, wie het overal, dat wetter ik direct in de sleer te landen komt. En dus ik direct afvierd worden moet. Het oudste, gruste, nog werkende stoomgemaal van ons land staat op de Werelderfgoedlijst. Nou dat in bedrijf is deze dagen, komen er een soort bezoekers. Juster wordt het 2 uur voordat je binnen wienen. En ik het stien samen 2 uur te wachten. Wij komen uit Delft, uit Zuid-Holland. Dus ik moet vanavond ook nog werken. Dus het zit een beetje in het tijdschema van oei, het duurt zeker een uur. Groepen komen onder begeleiding binnen en krijgen dan uitlis van vrijwilligers. Ik denk dat het vooral mijn collega's ook geldt dat wij zijn allemaal een beetje stoomgek. Ja, dit zijn eigenlijk de mooiste dagen als het gemaal draait om de rondleiding te verzorgen. Ach, 2 uur in de rij. Het ging. 2 uren? Ja, 2 uur. Nou, wel goed. Ja, wel 2 uur. Maar waarom? Ja. We wouden er toch al eens heen en nu draait hij. Weet je wat ze hier doen in het Woudegemaal? Ja, dan gaan ze allemaal water pompen van Friesland naar een meer. Maar ik ben even vergeten hoe dat meer heet. Maakt ook niet uit joh, ze maar droge voeten houden toch? Ja. Er staan wel meesten te wachten in de regen. Maar als ze bij ons in het bezoekerscentrum binnen en ze binnen hier in het gemaal, dan hebben ze alle ruimte en kunnen ze volop genieten van wat het te zien is. Dit gebouw is een van de laatste gebouwen in die stijl in Nederland. En daarom heel interessant en daarom als een van de voorwaarden om bewaard te blijven. Onthoud dat goed, de nummers 2 tot 6 vertaal ik binnen. Moen wordt de 50.000ste bezieker van het IR verwachten. Een record, want voor de komst van het nieuwe beziekerscentrum in 2011 lukt het Woudegemaal alle jaren zo'n 8.000 beziekers.